Het Dobbelhoevenpad in Schilde is een gevarieerde, mooie wandeling van zo'n 9,5 kilometer langs beschermde dorpsgezichten, door mooie natuur, over de antitankgracht en langs de Dobbelhoeven. We starten deze wandeling op het Kerkplein, waar we even zoeken naar wandelknooppunt nummer 2. Putseheide werd tot enkele jaren geleden voor bosbouw en jacht gebruikt, met aanplant van beuk, grove en corsicaanse den. Het hele gebied is zich aan het herstellen van deze monocultuur en vormt zichzelf om tot een gemengd bos. Je ziet dan ook vele andere boomsoorten opduiken. Door natuurlijke sterfte en brandgangen zijn er half open plekken in het bos. Al sinds 1987 worden de gronden van de Dobbelhoeven aangewend om biologische landbouw uit te oefenen. Opgestart door familie De Meuter en sinds 2017 overgenomen door Piet De Bolle en zijn vrouw Eef. Veronique Rozens neemt de verantwoordelijkheid van de winkel op zich samen met een enthousiast team. De melkveehouderij bleef in handen van Herman De Meuter. Waarden als authenticiteit, duurzaamheid, bio, eerlijkheid en persoonlijk contact staan centraal in de Dobbelhoeven.